sta hier op Schiphol op de D-pier. Hier komt die vlucht uit Parijs Charles de Gaulle. Daar zit mijn transferkoffer in die vandaag door het bagagesysteem gaat bij Bagageservices. Dit is Internal Mission. Ik ben Storm en laten we een kijkje nemen. De vlucht is net aangekomen, we gaan de bagage lossen. Hoe werkt het? Waar beginnen we altijd mee? Ja, als de bagage daar komt, dan kijken we altijd naar de label of het transfer van Amsterdam is. Dus die kar is dan Amsterdam en deze kar is transfer? Ja, transfer. Oké, en dat scheiden we omdat het naar andere loskades gaat, naar andere bagagehallen gaat? Ja, als Amsterdam gelijk naar de bagagehal gaat en de transfer goed mee gaat naar de volgende vlucht. Dus als je hier de label ziet, zie je hier zo de bovenste transfer staan. Dan zit je die apart. Dus die gaat bijvoorbeeld. Hier is alweer transfer. hetzelfde? Kijk altijd naar de bovenste. En ik zie in het vliegtuig rollen ze eigenlijk de band op. Hoe werkt dat precies aan het binnen van het ruim? Zeg maar zo aan de zijkant, kan je het zeg maar trekken. En waardoor die de band zeg maar naar binnen wordt. Dus ook een band die in het vliegtuig een vliegtuig die naar binnen trekken. Volgens mij hebben we iets van een sportteam getroffen. Ik weet niet welke sport dit is, maar... Merk je ook een verschil inderdaad van, nou, super grote koffers komen vaak inderdaad van verder ook inderdaad. Merk je dat heel erg? Ja, dat ook. Maar het is altijd even aanvoelen hoe zwaar de koffer is. Want, ja. Soms zit er ook helemaal niks in. Wat grappig joh, inderdaad. Enorme koffer, maar er zit niks in. Ja. Ja, met de koffer zit ook best wel een heavy label op. Oh ja. Dat je zelf wel weet dat die willen heel veel gaan kopen op vakantie of zo. Stel er zitten nou ook andere items in, zoals weet ik veel, buggies of surfboarden of dat soort dingen. Gaat het dan ook in die car of wat gebeurt daarmee? Je hebt sommige, bij buggies heb je een paarse label. Ja. En daar kan je zien of het naar boven gebracht moet worden. Oké, dus dan wordt het naar boven gebracht. Met surfplanken, daar gaan we gewoon met de car mee op. En want de buggers die moeten dan weer gewoon naar die ouders. Ja, dus dat wordt naar boven gebracht. En bagage die wel door het systeem moet, wat gebeurt daarmee? Die worden meegenomen door de bagagerijders. Oké. Via daar een ja, dus die worden gewoon los een beetje. Ja. Je hebt hem nou gestopt. Waarom? Omdat de car vol zit. En dan pakken we van een andere. En dan pakken we een andere car en dan. Oké. Let's do it. Alright. Nou, we zijn inmiddels bezig met inderdaad de koffers voor Amsterdam. Maar vandaag ga ik volgen voor de koffers die het rotatiesysteem in moeten. Ik zie dat de eerste kar al gaat vertrekken, dus ik moet mee. Hartstikke bedankt. Was super leuk. Succes nog met de andere koffers en hele fijne dag. Very good. Alright. Succes nog. Yes. Goed, ik rij nu mee met Dennis. Leuk dat ik mee mag rijden. Waar gaan we naartoe? We gaan naar de transferbaan UQE. Naar UQE. En hoe kan je zien dat je daarheen moet rijden en dat die bagage daar dan naartoe moet? Dat zie je allemaal in de handheld. In de handheld. Ja. Dus, momenteel zie je er niks in, maar dat zie je, kan je allemaal door. Dus alle informatie die je nodig hebt zie je daarin. Ja. En dan zie je die 2 keer altijd oproepen. En hoe lang doe je dit werk al? Ik ben sinds 2011 in vaste dienst. Oké. Dus je bent inmiddels wel een pro. Ja, ik doe mijn best. Want ik kan me voorstellen, we rijden nou met 3 karretjes zie je. Is dat niet lastig te besturen? Lijkt mij altijd, als ik dat vanaf mijn gate zie, dan denk ik van goh, ik kan me niet voorstellen om met 3 aanhangers te rijden. Zeg maar. Nee, maar dat is vooruit niet, dat is geen probleem. Want het volgt precies het voertuig dus. Oh ja. Het gaat nooit 10 kanten op. Wat jij doet. En gelukkig hoef je nooit achteruit. Nee, dat gaat er niet worden. Tijdens het lossen daarnet waren wij heel netjes de koffers voor Amsterdam en de koffers voor transfer aan het scheiden. Wat hebben we nu mee? We hebben niet transfer, we hebben nu alleen transfer maar bij ons. En die gaan dus als eerste gaan die weg. Want, ja, die hebben een doorverbinding, dus je moet oké. helemaal weg. En ik heb ergens begrepen dat het iets te maken heeft met koude en warme bagage. Je bagage die hele korte aansluittijd heeft, ja. Die worden dan meest eerder onderschept al. Die ligt daar niet bij. En die komt aan een andere rijder ophalen. Oh ja. En die weet ook wat hij heeft gevoed. Ja. Maar dan van zijn handheld. En je weet ook precies altijd hoeveel koffers... ja, dat staat er allemaal in. Staat er allemaal in? Ja. Oké, nou top. En wat vind je eigenlijk leuk aan je werk? Je doet het al best lang, dus... De
vrijheid. De vrijheid, ja. De vrijheid, zeker. Gewoon lekker je ding doen, lekker in je karretje zitten. Ja, ja, precies. Op je handheld kan je zien waar je moet wezen. En, Ja, nou, allemaal duidelijk. nou, heerlijk toch? Ja, zeker. Zeker met dit weer. Nou, parkeren maar en lossen. Nou, ik ben zojuist afgedropt. Ik sta hier bij Henk. Henk, vertel, waar zijn we en wat doen we hier? Ja, wij zijn nu in UQE. Dat is Ja. een van de bagagehallen waar bagage gelost wordt. Deze hal wordt alleen maar transferbagage gelost. Oh ja. Dus als de rijders een opdracht krijgen om bagage op te halen bij het vliegtuig, dan krijgen ze dat op een handheld binnen. Ja. Vervolgens brengen ze die bagage naar de desbetreffende hal waar wat erop staat. Ja. En dan, als ze binnenkomen rijden hier in UQE, dan roepen ze Porto 116 op om te vragen naar welk bandje ze toe mogen. Tot voorheen hadden we eigenlijk 4 loskaders hier ook. Ja. Op dit moment zijn het er even 3, omdat Oké. ze een alt-mum aan het bouwen zijn. Oh ja. Deze is bijna klaar en die En, zal over een paar weken hoogstwaarschijnlijk in gebruik genomen worden. En kan je me wat meer vertellen over de cijfertjes? Ik ben wel benieuwd. Ik zie daar al superveel koffers hier langs rollen. Hoeveel koffers worden er eigenlijk op een dag zo gelost of door het systeem gebracht? Nou, hierbij in UQE lossen wij ongeveer 17.000 koffers per dag. Je vertelde me net ook inderdaad over die Altmum, dat dan vandaag wordt hij getest, hij is super nieuw. Kan je me wat meer vertellen wat er de laatste tijd een beetje in ontwikkelingen in technologie is gebeurd en wat er nog meer aankomt? Wat we de laatste tijd hebben gekregen is overal powerstows. Ja. Dat zijn de hulpmiddelen om te lossen, zoals je ziet. Dat is vooral om de fysieke belasting van de mens toch wat minder te hebben. En nu is dan onze eerste Altmum gebouwd om zeg maar, daar nog verder mee te gaan, zodat eigenlijk helemaal geen fysieke belasting aankomt. Maar dat lijkt me dan ook zeker wel handig, want in principe lijkt me dit wel werk waar je gewoon spierballen voor nodig hebt, zeg maar. Maar als je een machine hebt die je helpt, dan kan je ook een diversere groep aan mensen aannemen hier, lijkt mij. Ja, dat klopt. Kijk, je moet natuurlijk wel wat conditie hebben om zeg maar constant al die koffers achter elkaar op de band te gooien en dat je fit bent. Nou, To work. ja. Dat is, Fit ben ik wel. Een beetje spierballen heb ik ook wel. Zou ik misschien even mee mogen helpen? ja, natuurlijk mag dat. Ja. Naast wie sta ik? Barry, Hey Barry. goedemorgen. Goedemorgen. Ik ben on a mission. Mag ik jou een handje helpen vandaag? Ja, alsjeblieft. Kan ik gelijk beginnen? Ja, Eerst even voor handjes veiligheid. aan voor veiligheid. Oké. Ja. Nou, ik moet volgens mij weer door. Jij bedankt. moet weer aan het werk. Ja. Hartstikke bedankt. Bedankt En, en succes. Oké, nou Henk, ik ben weer terug. Ik heb lekker mogen helpen. Vertel, waar gaan de koffers dan eigenlijk naartoe? Nou, de koffers die hier gelost worden, die lopen die kant op. Die worden daar gescand. Oké. Dan lopen ze verder naar boven toe hier ook. Mocht het nou zo zijn dat de scanner het label niet goed kan lezen, Ja? dan zit er hierboven iemand. En deze meneer die scant ze dan handmatig. Oké. En vervolgens Gewoon gaan net ze als, door. net als boodschappen in de winkel, zeg maar. Ja, net als boodschappen in de winkel. Dan heeft hij een apparaat in zijn hand, scant hij ze handmatig. En dan lopen ze daar en dan worden ze daar gescreend. Gescreend, oké. Dus dat Ja. is net als wat ik bij security zeg maar met mijn handbagage zie, maar dan in het groot. Ja, in het groot ja. En dat apparaat dat kijkt het dan naar. Oké, ja, super snel eigenlijk wel, want hij ligt op de band en hij wordt gelijk gelokaliseerd dan, zeg maar. Ja. Want hoe vaak in zo'n proces wordt dat label gescand ongeveer? Hij wordt hier als eerste gescand. Ja. Dan weten we ook meteen dat hij in het systeem zit. Ja.
En vervolgens gaat hij hier vandaan door de screener heen en dan gaat hij door naar de oosthal toe in dit geval. Ja, Naar beneden toe en daar wordt hij dan weer opnieuw gescand als hij geladen wordt. oké. Dus dan weten ze ook meteen weer dat het bagagestuk weer uit het systeem is Ja. van de luchthaven. En in de Oosthal wordt hij dan meer verwerkt in de bagagehal daar? Ja, dan wordt hij verwerkt, dus hij wordt of in een container geladen of ze laden hem op een kar. Ja, Waarna hij vervolgens dan naar de machine toe gebracht wordt. naar de machine voor de volgende vlucht. Ja. Oké, top. Nou, zullen we daarheen dan? Ja, gaan we doen. Oké, let's go. Oké, nou we zijn weer bij de volgende stap. Vertel, wat zie ik? Ja, je ziet hier een lift. De koffers die weer net gelost zijn, door de screening heen zijn, die komen deze kant op. En die Ja. gaan hier met een lift naar beneden toe. Oké. En dan komen ze op een schotel terecht in Ja. de Oosthal, Ja. waarna ze naar de juiste letterol gaan. Oké, dus we zijn hier dan boven zeg maar en de Oosthal is beneden en Ja. deze brengt ze eigenlijk als een soort van lift gewoon. Lift naar beneden toe. Is Iedere dat dan koffer. een rotatiesysteem of is dat echt omhoog omlaag omhoog omlaag? Nee, dat is wat voor zover ik weet een rotatiesysteem. Ja. Ja, oké. Ja. Goed, we zijn nou naar beneden gelopen. We zijn dus in de bagagehal. Ja. De Oosthal toch? De Oosthal is dit, ja. Oké, ik zie daar weer wat geels. Is dat nou die lift Dat die we net is, zagen? ja, dat is de welbekende lift waar we net bij stonden. Oké. Daar komen de koffers naar beneden. Dan lopen ze door hier het systeem in. Ja. En dan kan je zien dat ze verderop dat ze alweer gescand worden. Oké, dus dat zo- gebeurt gewoon echt regelmatig. Heel regelmatig worden ze gescand. Oké, Zo kunnen we ook precies zien waar een koffer in het systeem zit. ja. En ik zie dat ze daar inderdaad op een soort van bak worden gelegd door de band. Hoe zit dat en waarom wordt dat gedaan? Ja, ze worden daar neergelegd en dan gaan ze vervolgens weer verder. En dan worden ze op de desbetreffende letterol waar ze geladen moeten worden, komen ze terecht. Oh ja, Dus het wordt allemaal uitgesplitst, want het zijn allemaal verschillende bestemmingen natuurlijk. oké. Goed, Henk, mijn koffer die moet dus inderdaad weer ergens heen, maar dat is pas over 5 uur. Dus ik vraag me wel eens af, dan wordt hij op een plek opgeslagen. Dat Ja. is waar we nu zijn. Waar zijn we? Wij zijn in de Zuidbuffer. De buffer zit onder het platform. Oké. Hier kunnen 3500 koffers opgeslagen worden. Oké. En ja, mocht jouw koffer een langere tijd overstaan hier op Schiphol, Ja. dan wordt die hierin opgeslagen. En dan, als het zover is dat we kunnen gaan beladen, dan wordt die weggehaald door de robot en dan Oké. brengt hij hem terug naar de band. Je zegt inderdaad door de robot. Is dit echt allemaal geautomatiseerd? Dit is allemaal geautomatiseerd, ja. Alle koffers die hierin terechtkomen, dat wordt op label gedaan, zeg maar. Ja. Dus zo kan hij precies weten welk vak hij eruit wil halen om weer die kant op te krijgen. Oké, dus inderdaad, er komt hier eigenlijk niemand ooit hier, want het is allemaal gewoon die robot. En, Ja, mits er problemen ja. zijn of er iets stuk is, ja, Ja. dan komt er iemand hier om te repareren. en Maar voor de rest niet. gebeurt het wel eens dat hij helemaal vol zit? Nou, niet heel vaak, want Ja. er zijn natuurlijk 3500 plekken, dat is echt Ja. wel heel veel. Ja, dat is echt wel veel, ja. En nee, ik weet, ik heb zelf vroeger in de Zuidhal gewerkt, we hebben er een keer 3000 koffers in gezeten, Oh ja. maar dat is ook echt heel veel al. Ja. Ja, Oké, en stel nou, de koffer moet eigenlijk inderdaad naar mijn vlucht. Het is gepland voor, laten we zeggen, 5 uur. Maar hij is vertraagd met een uur. Weet die machine dat dan ook? ja, die wordt gevoed zeg maar door het systeem. Oké. En op het moment dat hij het signaal krijgt van hey, die vlucht moet eruit, dan haalt hij het uit de buffer vandaan. Alright. Dus als hij straks weer de vlucht in moet naar Edmonton, dan pikt die machine het op en waar gaat hij dan heen? Dan gaat hij naar de juiste letterol. Ja. De letterol is waar jouw vlucht naar Edmonton wordt beladen. Dat noemen ze een letterol. Dan komen ze op een band en daar worden ze dan beladen. Alright.
Goed Henk, ik ben inmiddels op best wel plekken geweest. Er is overal allemaal tilhulpen en technologieën om het werk minder moeilijk te maken. Fysiek, Ja, vooral. Waar zijn we nu? Ik zie allemaal robots om me heen. Vertel. Nou, we zijn in de Zuidal. We hebben hier robots die beladen zeg maar karren of containers. Ja. Nou, dat wordt hier gedaan. Dit is de nieuwste. Die is efficiënter en sneller. Ja. En die belaadt dan op dit moment een container. Oké. Om zo de fysieke belasting voor de mensen ook veel minder te maken. En aan de andere kant hebben we ook nog eens een AMU. Deze is in ontwikkeling nu. Die zie je daar. Ja. Die AMU die gaat ook straks koffers beladen. Ja. En zodra het helemaal ontwikkeld is en dat alles goed loopt, dan zal deze in gebruik genomen worden. Oké, en wat is nou het verschil tussen die robot en de AMU? Het is allebei een laadsysteem. Ja. Alleen dit is iets ouds en dit hebben ze opnieuw ontwikkeld. Oké. ze Dit is ontwikkeld dus hebben. nu onder ontwikkeling en wordt getest totdat het perfect is en dan pas wordt het in gebruik genomen. Ja, klopt. Oké. Nou, interessant. Goed Henk, waar heb je me nou weer mee naartoe genomen? Ja, ik heb je meegenomen naar de besturingsafdeling. Dat zijn de BFC'ers. Die monitoren BFC'ers, wat is dat precies? baggage flow controllers. Oké. Die volgen de stromen van de koffers. Ja. Mochten er nou problemen zijn in de systemen of andere dingen, dan wordt dat gemeld en dan gaan ze het hier vandaan achteraan met de luchthaven, zodat die problemen opgelost worden als er iets kapot is of wat anders. Verder zijn we natuurlijk, toen straks zijn we bij de robots geweest. Ja. Hier vandaan worden ook de robots zeg maar gebadged. En dat houdt in dat ze hier een badge afgeven van zeg maar 30, 35 koffers. En die geven ze af en die gaan naar een robot toe. En die robot gaat dat dan beladen zoals je net gezien hebt. Ja. Dus dat wordt hiernaast allemaal geregeld. Dus alles wat zeg maar geautomatiseerd is, wordt hier een beetje in de gaten te houden met de flow van waar de koffers naartoe gaan. En zij monitoren dus ook elke keer dat, stel we hebben een aantal punten gezien met koffers die gescand worden, dat komt dan allemaal hier binnen. Nou, we kunnen alles terughalen van waar een koffer is precies en dat soort dingen. Dat kunnen ze allemaal zien hier aan. Nou, super interessant. Laten we door. Goed, Henk, we zijn dus nou net bij de buffer geweest. Het is weer tijd voor mijn koffer om van Parijs helemaal door het systeem geweest. Hij gaat naar Edmonton. Ja. We zijn hier bij het inladen, dus ik zou zeggen bedankt voor je rondleiding. Mag ik hier jouw collega een beetje gaan helpen? Ja, ik zal je overdragen aan mijn collega hier bij het laden van de koffers in de containers. En graag gedaan. Nou, dan zou ik jou bedanken. Ja. En fijne dag nog. Nou, de koffers die ik aan het volgen ben, die komen uit Parijs. We staan hier nu in de bagagehal met Michael. Michael, dank je dat ik hier mag zijn. Ja, geen probleem. Wat gaan we hier doen? We gaan koffers beladen. Koffers beladen. Ja. Want deze vlucht gaat naar Gaan naar Canada. naar Edmonton zie ik. Yes. Oké, dus al deze karren die gaan vol. Ja, Alright. dat is wel de bedoeling, ja. Ja, en ik zie dat je hier een super technologisch apparaat hebt. Wat is dit? Dat is een tilhulp. Tilhulp. Ja. En dat is gewoon inderdaad weer net als... Wordt gebruikt om gewoon het werk te gebruikt verlichten. Ja. Dan schuif je de koffer dus vanaf hier op de tilhulp en dan In een container. in de container. Alright. Ja, dit is dus die oude label, zeg Het is maar. dus een oud label Ja. en dan krijg je dus een Dan krijg je dat, ja. Dus die moet je altijd afhalen. Ja. Maar als je deze Maar kent, dan het is die goede wel. label is dit. Dankjewel dat ik mocht helpen. Ja. Ik ga weer door. En werk nog man. Yes, thanks, Yo, man. dank je. Later. Goed, mijn koffer uit Parijs zit weer in het ruim naar Edmonton toe. Dus mijn missie zit erop. Ik vond het vandaag super leuk. Ik heb super veel geleerd. Ik was Storm. Dit is Intern on a Mission. Doei!